Hij is daarom lekker. Als jij zo stil is en je drinkt het dopje en je blaaien uit. Jij, waar ik jou niet, jij drukt hier. Weet je van die OBS? Ook gestuurde OBS had ik in die blad. En OBS is daar een stier. OBS! Dat is weer moe voor die warmte eten. Ik loop weer kaal in mijn eigen properties, maar eens dit. Kom poetste wat. Lijkt jullie daar nou zo? Jullie moet blank. Kom Vaseline. Dat is net recht voor de body niet. Dat is recht voor mijn schoenen ook. Doet ze zo. Wie is het? Wacht gewoon laatste beetje OBS van. Wie is het? Dat is echt mijn vriendin. Dat is zo mooi, dat krijg je zo om met die boutvlees. Vriendin, je moet toch wel heel beetje. Hoe is het zo moe gewerkt? Dus, vriend, door, wat gaat hier? Wat is het nou dit? Mevrouw, die was hier uitgezocht vandaag. Kom, zet die goed in hier en dan ziet dat weer van mij afgezien. Wat? En die was vrouw? Nee, vrouw, los, daar is uit. Ik ben net gauw hier aangekomen. Gauw van mijn vriendin een doppetje gebruikt. Oh, maar jij is straks in de bank. Ik zie je bank. Als een foto's hier vandaag die gaan. Nee, vriendin, hoe praat jij nou lekker als jouw vlees? Nee, wacht. Kom terug op die doppie. Hier staat met mij. Hoe ik is bij je moe, vriendin. Hoe kom eens weer vandaag van die tja af? Hoor het me voor jou aanziek. Is het wat nog? Hoe weet je dat is hoender, dat is vlees, dat is van enige ding. Man, ik zoek je hoender. Nee, vriendin, hoe praat jij nou? Jij zoekt je hoender. Ga jij naar ons hoender krijgen? Mijn zuster, ik krijg nou al heel de ja, dat is ook niet. Nee, vriendin, ik heb nog eens hard gewerkt vandaag. Ja, maar zuster, ik zie nog als woelwoordzakken. Woelwoordzakken, ik is allemaal voor jou uitgeshoord, vriendin. Ja, maar zuster, die is een beetje kapot. Hoor je? Kan je niet zagen? Nee, precies, dat is al jaren, vrienden. Vrienden, maak je zaken. Die boot moet blijven zondag. Voor die pot verken met aanzakjes. Nee, ze zijn niet komen praten. Lekker jouw vlees. Hij boot kan je maar net zoeken. Die is een stukje hoender. Ik zoek je hoender. Jij is dat niet. Hou maar je hoender. Zuster, kost. Zit naar de achterste. Nee, ze zijn, die boot is voor zondag. Put dat maar in, Sarah. Mijn zuster had het net. Nee, die achterste. Ja, ze is al jaren, vrienden. Sharing is caring, mijn zuster. Reeds nou ten neergekomen op dit. Zeg je nou die dag? En toen wat? Toen kwam die was lekker bezig. Ach, wat? Toen was die pot nu kwam aangegaan. Nou wil jij voor jou kom. Maak lekker wat op mijn boot. Mijn zuster los die van hier. Kost 3 bootpakken. Moet dat van die plastic zak? Ja, jij hier aan die boot is gevries. Kijk hier, vriendin. Kijk hier, die was knapbaar. Had hier al het uit de plan. Doe dat gewoon vast. Zeg je niet zeg. Kom. Pas op, ik ga dus op met die zaak. Iedereen denkt kort en water. Nou, maar niet water. Hoor ik dat ik denk maar je bij mij ontdoen. Ik doe dat die vlees los. Je nooit zo maar net zo niet. Maar ze gaat die bij mij ontdoen. Ja, ze zei ik ga niet zitten met boot terug. Dank je, boete. Zit toch net dat je dat zo'n beetje als gezellig dan nog. Best niet hoor. Maar los, maar ik heb hier een stukje hoender hier. Ik zoek je hoender in mijn zuster. Jammer. En dan een skaatberms voor jou gebruikt. Ik kan niet los, maar ik kijk gespiepeld. Mijn zuster in die achterste. Nog een ding. Gepraat van wie, mijn zuster, die voor jou een toppie. Ik wil voor jou een betterlijn dat ik denk, moet daar maar een toppie. Nee, toch niet. Nee, wat een toppie zijn goed is het nou die. Jij was in je dag zo nog goed weg hier, die zie. Maar ik zie over jou, mijn zuster. Nee, van je nou mijn boot zien, nou, die van mij komt kleren hier. Kijk je, mijn zuster. Splinter niet. Een naaldtoppie van die zo voor de samba. Kijk hier. Je kan je klinietje opwezen. Mijn zuster, kijk hier. Kijk je, mijn zuster, kijk je toppie. Hier, laat ik zien. Die toppie is gemaakt van mij niet. Ik raad niet zo goed, ik is een groot vrouw. Nee, wacht. Laat ik voor mijn boot beren. Ja, vriend, waar ga je nog weer met die boot? Nee, wacht. Lijkt me jij bent van mij, kom opkoop met kleren. Nee, wacht. Laat ik mijn boot beren. Ja, vriend, Dora. Nee, wacht. Nee, voor mij wordt dit vertellen. Nee, die achterstuk, mijn zuster. Ik heb daar iets vol aan, zakjes en hoor je, ons gaat weer praten, hoor je vriendin. Ons gaat weer praten. Bye, Zisa. Dan gaan we zo eens in kom, vriendin. Kijk voor.
sommer ontsteel. En die dop, vraag die beter! Stefan, ek sê nie my dop vir jou nasie, want jy is besynig sien. Vandaar net die agterstuk van die boot. Nee, sien dit gaan nie so werkie. Dan vlug hy die nou na my gedoen, toe maar die pot gesit aan, ja. Nou wil jy van my vlees kom hê. Die wag ek loop nou. Ga jy nie die toppie vat nie? Nee, so my dop nie sien my stylyn. Ja, Kees maak die vrou nou soos 'n geitjie. Sy smaak nou soos Helen Parafin. Ja, hou by jou vlees! Wat jy raak sommer goor en aas sommer op 'n hoop. Na asoor vlees. Sê ek moet nog die saar nog aan sy daar. Kom met die kopper en die toppie. Jy kom praat nog van die ding is styf van die toppie. Loop her hom. Kon jy nou nie die ding die boot is gevries. Jy sal sien waar vrie jy vanaand. Dis nie vrede nie. Nog als die ja, boete laat my plak sommer my vlag val sommer nou. Het nog als op 'n donderdag. Ja, ek sien nou moet trek en hy pot vas. Maar weet jy gaan nie net om ek stuur sommer net hy boot. Sy vra net so, sy gaat sommer nou vang 'n dop op 'n tipse net en op haar net hy boot. En dan nou ek keer dus. Kom hier die saag, hoe nou die saag uitgaan.